Well, sé títal leor Constabal Murdo agaibh agus foillsichte agaibh be Constabal Murdo an Marseille. As an seo, bhí líon Brexit an na dáil. Ba murach is gimmich is chuile crechain is éile fallab as na hilinge mar bedoel nul go gan Rnjorpe agus náte díadach ericet no buxcin fallo in das ha drukkichin in das agus get ha Constable Murdo retired had die kere kutchikin is roig in balakar na seo agus a Murdo fallab sortig seo ma Highland Marseille. Well, sé Duaisean han, is ek gné farpes aan. Getelm farpes, is nog Duaisean, is ek het moog gewil. Toen de jaren leven ik seo, ik laat korte lawa. Agus had het misnig gaan agus de schrijven er nille. Agus heb me gehad tangel do harlen jaren in de zo'n teich. Gach laas, gach breed had het voor de schrijven agus de Litreachais. Agus kun je kunnen feilsach en met gemeentjes in feilsach en loog en de neetje. En had teich in Gaelic. Agus sé op unrunach aan de beschrijving. En zo in hen, dat is la houden van de pencil agus pianach le computer. Hou in heen let heen. Agus ha snokt op de houden de hoekal zo is. Agus graag wel ha doen hele a korteloa. Gewil Gael. Het kan niet Gael. Fus get ha Lewis a. Maar Murdo. Current sulet doi. Or coil churut doi ach Murdo. Dan moet ik eens een parlement aan het munden. Oh, is toch een beetje Murdo als een parlement. Ja, dan doen we maar aan.